In deze video gaan we werken in de Android app en gaan we een afscheidscadeautje maken, in dit geval voor de juf. Dat doen we hier op dit bakje. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief en wat ontzettend fijn dat je kijkt naar een nieuwe video van mij. Vergeet niet te liken en te abonneren, dat zou echt super gaaf zijn. Dankjewel. Je hebt op Android de Cricut Design Space app. Die ziet er zo uit zoals je hem hier nu ziet op mijn telefoon. En we gaan vandaag een ontwerpje maken in de Design Space. Dat kun je doen door hier onderin op het plusje te klikken. Dan gaat hij naar de maakspace die we normaal gesproken op de computer zien. En ik wil vandaag een tekst ontwerpen. Dus dan ga ik hieronder naar de T van tekst. En dan kun ik zo de tekst tikken die ik graag wil hebben. Aangezien ik mijn tekst in verschillende lettertypes wil gaan maken, ga ik verschillende soorten teksten pakken. Als ik nu de tekst wil aanpassen, klik ik de tekst aan en ga ik hier onderin opzij scrollen en dan vind ik het kopje bewerken. Die klik ik aan en daar kan ik het lettertype aanpassen. Moet je even goed kijken, want hieronder zie je staan gratis. Of er staat geabonneerd en soms staat er ook een prijs, dat je wel degene pakt waarvoor je misschien niet hoeft te betalen. En als je wel wilt betalen kun je dat ook doen. Je kunt hier ook op de schuifjes klikken en dan kan je hier bij karakteristieken kan je kiezen voor enkel laag bijvoorbeeld, of voor alles in hoofdletter of voor meer laag, wat je wil hebben. Ik heb enkel laags nodig en om nu terug te gaan druk ik hierboven weer op het pijltje. Nu krijg ik alleen maar enkel laag geschreven en dan ga ik even zoeken naar welke ik wil hebben. Toevallig pak ik in één keer de goede, ik wil deze graag hebben. Cooper heet die. Ik wil dat deze ook in Cooper gaat. Klik ik weer op bewerken. Ga ik even iets naar boven, want er stond er iets boven. Zo. En die ook. En memo wil ik graag in een ander lettertype. Dan ga ik weer naar bewerk. Dan kies ik een ander lettertype. Als je dan alles in het lettertype hebt wat je wil hebben, kun je het ook nog vergroten en verkleinen. Door 2 vingers op het scherm te plaatsen, naast het, op het witte zeg maar, kijk, kun je inzoomen. Als je het dan vervolgens aanklikt en je klikt op bewerken, dan kun je het formaat aanpassen. Hier onderin bijvoorbeeld, door te tikken gewoon. Het is nu 72, dus ik denk 60. Nee. Als je tot een bepaald punt inzoomt, kan je ze ook met de puntjes vergroten en verkleinen. Die pakt hij niet altijd. In elk geval wilde ik hem hebben op 50. Zo. Als je er dan overheen gaat, dus met je vinger, je zet je vinger zeg maar op de punt van de hoek, daar zie je nu dat vierkantje verschijnen. Dan ga je over alles heen, want dan kan je alles selecteren. Dan kun je hierbij bewerken, opzij scrollen. En dan zie je horizontaal en verticaal omdraaien, dat heb je nu niet nodig. En dan zie je hier uitlijnen staan en verdelen. Je kunt bijvoorbeeld op verdelen klikken en dan zeg je horizontaal verdelen. Dan zet hij ze zo neer, verticaal verdelen. Je kan ook kiezen voor uitlijnen. En dan kan je ze horizontaal centreren en dan ziet het er zo uit. Ik heb ze nu horizontaal centreerd. En ik wil graag dat deze 2 zo komen te staan. Nu alles helemaal goed staat zoals ik het wil hebben, selecteer ik nog een keer alles en ga ik ze eerst dupliceren. Zodat ik dit bestandje
de basis altijd nog heb. Die zet ik even weg in een hoekje. Deze heb ik nu geselecteerd. Acties kan ik opzij scrollen en dan heb ik hier combineren en ik wil ze graag lassen. Nu is het namelijk 1 afbeelding geworden en dan druk ik hierboven op het V'tje. Nu is het 1 afbeelding. Die ga ik weer een paar keer dupliceren, omdat ik namelijk meerdere ontwerpen wil maken. Zo. Je zag me net ook weer uitzoomen. Ik zoom in en ik zoom uit. En door met 2 vingers op het beeldscherm te schuiven kun je je verplaatsen naar waar je bezig was. Er zitten dus geen schuifjes aan de kant. Ik wil heel graag hier een vierkant kader omheen. Verschillende vierkante kaders. Dan ga ik hieronder naar afbeeldingen. Denk aan deze balk kan je verschuiven. Dus als je afbeeldingen even niet in beeld ziet, schuif dan even iets op door met je vinger op het scherm te blijven en dan heen en weer te schuiven. Klik op afbeeldingen. Dan willen we zoeken bij afbeeldingen. Zie je hierboven het vergrootglas staan. Daar klik je op. En dan kies je voor vierkant kader. En dan krijg ik allemaal vierkante kaders. En dan ga ik even een paar zoeken die ik leuk vind. Ook hier zie je weer staan geabonneerd, geabonneerd. Zodra je ervoor moet betalen staat dat erbij. Als je dan alles hebt gekozen wat je wil kiezen. Je ziet dat ik 4 afbeeldingen heb geselecteerd. Degene die je hebt geselecteerd zijn groen geworden. Dan klik je op toevoegen. Dan staan ze eerst weer bij elkaar. Door er eentje aan te klikken kan ik hier bij de pijltjes, bij het vierkantje in het hoekje, dit vierkantje hier, groter en kleiner maken. Dan kan ik ze beide selecteren. Dan ga ik naar bewerken. Dan ga ik opzij. En dan kan ik daarna uitlijnen om ze horizontaal te centreren. En zo kan ik dat met allemaal even doen. Kan ik ze zo neerzetten. Je hoeft ze niet per se horizontaal te centreren. Kijk, deze komt gewoon wat beter uit als die zo staat. Deze afbeelding, die buitenste, wil ik graag in 1 kleur hebben. Dan ga je naar bewerken en zie hier aan het begin een vraagtekentje staan. Als je daarop klikt, kun je hier kiezen voor de materiaalkleur. En die gaan we even op zwart zetten. En daarna klik je weer op het pijltje naar voren om terug te gaan. Dan zie je dat nu mijn afbeelding gewoon helemaal zwart is geworden. Nou, dus even allemaal een beetje plaatsen. Nu heb ik 4 verschillende ontwerpen gemaakt. Met een leuke tekst erin. Je zou er nog hartjes in kunnen zetten, pijltjes in kunnen zetten. Je kan kiezen voor een ander lettertype. Kan allemaal. Nu moet ik alleen weten of het wel op mijn doosje past wat ik wil gaan maken. Het bakje is 9,5 centimeter bij 8,5 centimeter. Dus ik ga een vierkantje pakken. Dan scroll ik even hier naar vormen. Pak ik een vierkant. Het vierkant klik ik aan. En die wil ik nu graag van laag veranderen. Want kijk, zoals je ziet staat hij nu ervoor. Ik ga hem eerst even van kleur veranderen. Dat deden we bij bewerken. En dan hier op dat rondje, wat nu een kleur is, klikken. Zet ik hem even op. Nou, doe even geel, dat is makkelijk. En ik wil graag dat dit vierkantje dus 8 bij 8 centimeter wordt. Dan kan ik hier op dit slotje klikken. Dan haal ik hem eraf. En zet ik 8 bij 8. Ik had hem ook aan kunnen houden. Want dan maakt hij automatisch allebei de kanten even groot.
Nou lijkt het net alsof het maar een heel klein bakje is waar ik het op ga plaatsen. Maar ik ben er natuurlijk heel erg uitgezoomd. Als ik nu in één keer zou inzoomen, kijk, dan is natuurlijk dat vierkantje weer groter. Dan kan ik daar alles op plaatsen. Ik selecteer deze even allebei. Eerst heel even goed zetten, zo. En ik ga deze even groeperen. Dan klik ik hier bij groeperen. Nu is het namelijk één groep geworden. Kan ik hem wat makkelijker op dat gele vierkantje gaan zetten. Ga ik even inzoomen. Dan zie je nu dat het gele vierkantje ervoor staat. Klik het vierkantje aan en ga ik naar bewerken. Kies ik voor rangschikken en kies ik voor achteraan plaatsen. Nu staat hij erachter en nu zie ik ook dat het nu nog veel te groot is. Ga ik de afbeelding net zo lang verkleinen, zodat hij mooi op het vierkantje komt te staan. En omdat ik iets kleiner heb genomen dan de maat van het doosje, kan ik het ook echt de maat van het vierkantje maken. En dan zag ik nu heel snel, kijk, mijn vierkantje is stiekem toch wat groter geworden. Dat moeten we niet hebben. Dus gaan we weer even opnieuw bewerken. En maken we er weer even 8 bij 8 centimeter van. Zo. En nu zou ik deze bijvoorbeeld uit kunnen gaan draaien. Ik zie dat er 2 verschillende kleuren nog zijn. Dus ik tik hem nog even aan. Ga ik naar bewerken en maak ik hem even gewoon bij de kleuren zwart. En zo kan ik hem uitdraaien. Maar ik had nog meer ontwerpen, dus ik ga even het vierkant aanklikken. En dan klik ik hier op dupliceren. En nog een keer. En nog een keer. Dan kan ik even al mijn ontwerpen die ik heb gemaakt allemaal op de maat maken van de gele vierkantjes. Ik ging per ongeluk terug naar de basis door op het pijltje te klikken. En toen zat ik ineens weer in dit scherm. Als je dan hierboven op Canvas klikt, dan krijg je gewoon het weer terug. Je ontwerp is dus nog niet verloren. Nu zijn al mijn 4 ontwerpen klaar. Ik wil graag dat het in wit wordt uitgedraaid. Dus ik ga het even bijbewerken door op het rondje te klikken de kleur wit maken. Als je dus alleen het zwarte vierkant aan de achterkant wil bewerken zonder het witte ervoor, kun je hem aanklikken. Dan pakt hij de witte tekst en niet het vierkant. Ik kan niet zo goed meer bij het vierkant. Dan kies ik hier voor lagen en dan ga ik het square aanklikken. En dan kan ik hem veranderen van kleur naar zwart. Nadat ik alles helemaal gefilmd had voor jullie en een proefsnede had gemaakt, kwam ik erachter dat het echt te klein was voor op het bakje wat ik wilde maken. Heb je nou een groter bakje, kan het nog wel. En je weet nou in elk geval hoe je dit kan bewerken. Uiteindelijk heb ik er deze van gemaakt. Dus ik heb wel dezelfde tekst gehouden, maar even 2 vlindertjes erbij geplaatst. Dat heb ik gedaan hier bij afbeeldingen. En toen ben ik op zoek gegaan naar een vlinder. En als je er dan een gevonden hebt, klik je die aan en dan kan je klikken op toevoegen. Voor nu gaan we deze maken. Je gaat dus naar maken. Ik ga voor op de mat en ik heb de lange mat. Dus dan betekent dat ik de onderste aan moet klikken. Want deze bovenste, kijk maar, daar staat 1143 x 1651 en ik heb de lange mat. Dus dan moet je die van 30,5 centimeter aanklikken. Dan klik je op bevestigen. Dan klik je op volgende. En heel grappig, je krijgt hier bovenin wat je bespaard hebt. Dat krijg je op de computer helemaal niet, tenminste dat valt me nooit op. Dan gaan we naar de volgende. En dan gaan we verbinding maken met mijn Joy. En dan ga ik snijden op
premium vinyl, die zien we hier staan. Dat wordt de snijstand. Gaan we even alles laden en snijden. Als je het naar de transfertape overplaatst, haal je de transfertape natuurlijk los. Die plak je erop. En dan veeg je hem aan. Vaak zie ik mensen die moeite hebben met het verplaatsen naar het transfertape. Dat de woorden er niet op blijven zitten. Nou is dit van Hexus. Dan gaat deze heel makkelijk. Maar wat helpt, is je schaper zo neer te zetten. En het dan een beetje zo eraf te halen. Vervolgens pak je deze. Plak je hem erop. Wrijf je hem aan. En ook hier, als het niet lukt, plaats dan de schaper in de hoek, in het randje en trek hem dan zo naar achter weg. Bedankt voor weer het kijken naar een video van mij. Vergeet niet te liken en te abonneren. Dat zou echt super tof zijn. Dankjewel en tot de volgende keer. Veel kijk, crea en maakplezier!